Welkom bij Oom Gobi Osodresi. Ik ben zelf Bayram Gobardan en vandaag gaan we praten over calabassiroop. U hoort vaak over calabassiroop. Vroeger werd het heel veel gebruikt en nu beginnen ze weer het te gebruiken. Want de hele tijd was men bij Mekemoro en het werd dus niet zoveel meer gebruikt. Maar de afgelopen jaren zijn ze weer begonnen met het gebruiken van calabassiroop. Het wordt weer bekend. Calabassiroop vragen ze altijd van, wordt het echt van calabas gemaakt of is het gewoon een naam? Het wordt inderdaad van calabas gemaakt. Gewoon van de vrucht van calabas wordt het gemaakt. En als je dit klaarmaakt, wordt het helemaal zwart. Vandaar dat calabassiroop zwart is. Calabassiroop heb je. En je hebt ook een andere wat we noemen bezetting medicijn. Ze lopen naast elkaar. En vandaag ga ik dat even het verschil uitleggen. Calabassiroop wordt gebruikt, ik zei het al, het is een oud middel. Ik heb het niet uitgevonden. Het wordt al jaren gebruikt door de ouderen, die gaven het aan die kinderen. En vandaag aan de dag vragen ze zich af van, maar van welke leeftijd mag je gebruiken? Toch? Vanaf welke leeftijd? En dus de gebruiksaanwijzing was niet meer duidelijk voor ze, maar ze hoorden wel geruchten over calabassiroop. Maar goed, dat calabassiroop weer erbij is, dat we het normaal weer kunnen gebruiken als vroeger. Het is een heel betrouwbaar middel. Kinderen gebruiken het, volwassenen gebruiken het. Kinderen vanaf 6 maanden kunnen dat gebruiken, dus die baby's. En ouderen ook. En de kinderen natuurlijk, die gebruiken veel minder dan de ouderen. Volwassenen gebruiken veel meer, omdat ze een grotere longcapaciteit hebben. Calabassiroop ziet er zo uit zoals het ziet in die fles. Het is een dikke substantie. Het is niet waterig. Het is dik. Als het waterig is, hebben ze het meestal verdund. En dan in de meeste gevallen werkt dan dat niet. Als je verdund werkt die niet, dan moet je het onverdund drinken. Zoals het is in die fles, zo schenk je en dan ga je dat drinken. De klachten waarvoor calabassiroop wordt gebruikt, is onder andere hoesten. Maar hoesten zonder slijm, al heb je een beetje slijm, is dat niet erg. Maar hoesten eigenlijk zonder slijm. Maar als je vol zit met slijm, is dat ander middel. En straks komen we daarop terug. Hoesten met, zonder slijm, kortademigheid, mensen die kortademig zijn. En die kortademigheid kan gewoon al die kortademig zijn, door een of andere reden. Maar in de meeste gevallen heb je dat ook, dat het een allergische reactie is. Vrouwen hebben dat vaak, die ragebollen. Die hebben het vaak, droge seizoen, vlinderseizoen hebben ze dat ook. Droge seizoen wanneer bepaalde bloemen vrijkomen, ze wegwaaien. En bepaalde stoffen laten, dan hebben ze dat ook. Dat ze kortademig worden. Wanneer de zandwegen zelf heel droog zijn, heb je heel veel stofwaaien. En dan heb je dat die mensen kortademig worden. Anderen krijgen snotneus, anderen krijgen hoesten ervan. Dus het kan zoveel oorzaak hebben. De reden kennen we allemaal wat ons hoesten geeft of kortademigheid. Maar om dat te behandelen, doen we dat met calabassiroop. Heel veilig natuurmiddel. Ook de sporters hebben er baat bij. Op Pablo. Dus ben je goed zo, dan doe je het maar zo. Maar als je zegt, ik guess we normaal sport morelijk fossi. Als je zegt, als je ablo e contact, dan dringen we naar ala net, je dringen. Je hoeft dringen in hoge dosis, gewoon een lage dosis. Dan je dringen. Heb je specifieke casus, mag je altijd bellen of WhatsApp sturen om dat te bespreken. Heb je de andere mensen die dit ook gebruiken, zijn de mensen die verkouden zijn. Ze hebben vaak last van snotneus, die neuslijmvliezen zijn dan geprikkeld. Die mensen gebruiken ook die calabassiroop om verlichting daarbij te hebben. Longkankerpatiënten, die gebruiken het ook. Maar dat is niet om die longkanker te genezen. Het is om ondersteuning te geven, zodat ze niet zoveel klachten hebben. Het ondersteunt ze goed. Trouwens, de longkankerpatiënten die kennen het. Ze gebruiken het al lang. Ja, oké. Ik sprak net over die bezetting, over hoesten met slijm. En daarvoor gebruik je eigenlijk dus die aparte medicijnen voor. Dat is die hoesten met slijmmedicijn, die bezettingmedicijn. En
En dit is speciaal dus als er sprake is van slijm op de borst, je hoort die mensen rochelen, dan gebruiken ze dus dit middel wat u in beeld ziet. Ja, kijk hier in beeld. Dit middel gebruiken ze daarvoor. Wanneer je verkouden bent, je hebt hoesten of kortademigheid, dan hebben we ook een smeerseltje daarvoor gebruikt. Het is ondersteunend, het is niet apart dat alleen die smeersel moet je gebruiken, nee. En dat is dit middel hier, is een smeersel speciaal voor bezetting kinderen of mensen met hoesten. Ja? Dan smeer je het op de borst, halsstreek en op de rug. Het heeft geen sterke geur, dus het prikkelt niet. Net als hoe je fix hebt. Dat soort dingen. Nee, dit prikkelt niet. Je moet hem dan blijven wrijven, laat het opgenomen worden door de huid. Zo gebruik je dus dat. Van die calabassiroop, zou ik nog zeggen van, kijk, calabassiroop ziet er zo uit. Kijk, is een dikke substantie. Als je kijkt, is een dikke substantie. Is niet waterig. Kijk hier. Het is niet waterig. Ja? Zie je? Dit is calabassiroop. Als het waterig zou zijn, zou alles al lang vallen. Maar dit is niet waterig. En dit gebruiken ze gewoon zoals het hier staat op de fles. Kinderen gebruiken minder, volwassenen gebruiken meer. Zo zoet. Dus zo ziet kalebastroop eruit. Indien u kalebastroop koopt en het is waterig, dus dun, echt waterig. Het lijkt op toko water, een beetje goed zwart water. Dan is het geen echte kalebastroop. En de werkzaamheid is nul. Gaat niet werken. Daarom moet u dit, als u dit koopt, verdunt u het niet. Gebruik hem precies zoals u het. U moet hem niet verdunnen. Verdenkt u iemand op verdunning, en het heeft mijn label bijvoorbeeld, mag u altijd een kleine video maken en voor me sturen. Of een foto of me even bellen. Want dan klopt het niet, want ik lever geen dunne kalebasiroop. Het klopt gewoon echt niet. Dunne kalebasiroop werkt niet. Ik zeg dat, Gobi. Ja, ik doe dit gewoon hier. Dus zoals ik het eerder vertelde, is dat een veilig middel. Niet twijfelen, gewoon gebruiken. Kinderen vanaf 6 maanden mogen het gebruiken. Is dat kind jonger dan 6 maanden, bel me even om dat te bespreken. En ik kan dan een advies uitbrengen. Die bezetting medicijn vergeten, dit is voor hoesten met slijm. En dit is voor, die kalebasiroop is voor hoesten zonder slijm, kortademigheid, allergische reactie, verkoudheid. Snel moe worden of kortademigheid bij sporten en dat soort dingen. Kankerpatiënten, longkankerpatiënten die klachten hebben, ze willen hun klachten een beetje verzachten, gebruiken ze dat ook. Ja, is een heel veilig middel. Als er nog vragen zijn, dan hoor ik het van jullie kant. De verkooppunten die zijn er in de video description, dus u kunt het gewoon daar aanschaffen. En als u weder wil verkopen, mag u altijd bellen. Misschien hebt u het nodig in uw buurt, het is gevraagd en niemand heeft het daar in uw buurt. U mag altijd vragen naar. En als er andere vragen zijn, laten ze het even een mailtje sturen, een WhatsApp sturen of even bellen. Die video mag u altijd delen, zodat anderen ook het weten. En als er andere vragen zijn, ook van hun kant uit, dan hoor ik dat graag. En tot de volgende keer. Het nummer waarop u kunt bellen is hier in beeld. En het WhatsApp nummer is 8896270. Dus 8869270. Dat was kalebastroop, een puur natuurmiddel. En tot een volgende keer.